praat ook met Peter van Rompuy van de CD&V. Dag, meneer Van Rompuy. Goedemiddag. Ik heb uw betoog horen eindigen met de woorden: creëer een Flanders Technology vibe. Maak dat eens concreet, wat bedoelt u? Ja, ik kom eigenlijk heel veel mensen tegen die die periode gekend hebben. Hè, met het symbool van de mens die een hand geeft aan de robot en die daar eigenlijk een echte gemotiveerde herinnering aan heeft. En ik denk dat we in Vlaanderen dat wat missen. Een project waar dat mensen zich kunnen achterscharen en zeggen, kijk, dat is de toekomst. Daar gaan we naartoe. En misschien zou dat vandaag in plaats van een robot een zelfrijdende auto kunnen zijn. Hè. Laat ons die een keer massaal uitrollen. Lost het mobiliteitsprobleem op, lost de verkeersdoden op. Is echt een sprong vooruit. Is niet alleen op het vlak van welvaart, maar ook levenskwaliteit een sprong vooruit. Ik denk dat we zulk project wat missen, dat we daar nood aan hebben. En dat in het algemeen het antwoord op alle negatieve berichtgeving die we vandaag zien, is hoe kunnen wij in Vlaanderen een nieuw toekomstperspectief creëren. En dat kan daarvan een soort van symbool of speerpunt zijn. En dat is de boodschap die ik wou brengen. Ja. Nu, u heeft de minister gevraagd wat hij gaat doen voor de getroffen werknemers. Ook voor de vraag die ik aan uw voorganger heb gesteld. Bent u tevreden met zijn antwoord als hij zegt, ja, de VDAB was eigenlijk al bezig met die heroriënteringsproef. Hè, hoe die mensen heroriënteren naar andere sectoren. Dat waren we eigenlijk al aan het onderzoeken voor de aankondiging van ING. Stemt u dat tevreden? Bent u nu gerustgesteld? Ja, ik denk, hij heeft daaraan toegevoegd dat hij van de sector verwacht dat zij die inspanning in belangrijke mate ook zelf opbrengen. Ik denk dat dat een terechte vraag is, dat we die ook van hen moeten niet alleen vragen, hè. Ze moeten dat ook doen. Ze hebben ook beloofd dat er een heroriënteringsfonds zal komen. Maar ik voeg daar twee elementen zelf aan toe. Hè. Ten eerste, mensen die vandaag ontslagen worden, krijgen een opzegtermijn. Tijdens die opzegtermijn, als zij zich willen heroriënteren, als zij een opleiding willen volgen, moeten ze die zelf financieren. Een voorstel zou kunnen zijn, kunnen wij niet mensen dit overnemen? Ja, dit overnemen als overheid. En zeggen, kijk, mensen die het slachtoffer zijn van zulke collectieve herstructureringen, kunnen zij niet gratis bij de VAB onmiddellijk een aantal herscholingen komen volgen. Ik denk dat we op die manier veel tijd zouden winnen voor die mensen en dat het een belangrijke vooruitgang zou zijn. Ten tweede, u bent parlementair, gaat u initiatieven nemen om dat dan ook te bewerkstelligen? Ja, ik zou dat eigenlijk graag doen met mijn collega Robrecht Botuinen. Het is eigenlijk zijn idee, dus ik zou met hem een tekst daarover willen maken en die als een voorstel van resolutie in het parlement willen brengen. Ik denk dat iets is dat heel veel mensen onmiddellijk kan vooruithelpen en ook iets dat we maar kunnen waarmaken. Maar u weet ook dat een resolutie geen bindende kracht heeft, men kan dat ook naast zich neerleggen natuurlijk. Hè. Dat kan perfect, maar zo begint het altijd in de politiek. Je begint met een idee, je dient het voorstel in en de kracht van de idee zorgt ervoor dat een aantal partijen beginnen maar dat gaan we ongetwijfeld opvolgen. Maar u had nog een ander idee, zei u? Ja, ik vind ten tweede heel belangrijk. Er is één groep die als zij vandaag ontslagen worden op de arbeidsmarkt quasi kansloos zijn. Dat zijn de 55-plussers. Voor hen is er in de feite amper tot geen arbeidsaanbod. En ja, u vroeg tijdens uw tussenkomst naar een lastenverlaging voor die 55-plussers. Wat was het antwoord? Enfin, ik heb het in elk geval niet gehoord. De minister heeft al een beperkte inspanning gedaan bij het begin van de legislatuur. Hij heeft in beperkte mate budgetten toegevoegd aan wat er was. En hij heeft de bedragen wat opgetrokken door de lastenverlaging die vroeger gold vanaf 50 naar 55 te brengen. Maar ik denk dat we de middelen die in de septemberverklaring vrijgemaakt zijn, dat we die ook moeten investeren in een lastenverlaging voor de 55-plussers. En het is wat dat betreft 5 voor 12. Ja, want vandaag is daar niet op ingegaan, hè? Ik begrijp dat hij daar niet onmiddellijk, hè, ik heb hem daarmee ook een beetje gepakt, om het zo te zeggen. Maar ik kan begrijpen dat hij daar niet onmiddellijk op ingaat, kan gaan. Maar ik zal op die nagel blijven kloppen. En ik klop daar ook al 2 jaar aan een stuk op. Omdat ik denk dat dat een van de punten is waar we als Vlaanderen het meeste effect kunnen hebben met de minste budgetten. We moeten absoluut daar iets aan doen. Ja. Bent u het eens met de minister als hij zegt dat er naar jobs in andere sectoren zal moeten worden gezocht dan de financiële sector? Natuurlijk heeft hij gelijk.
Dat kan niet anders. Ja. Dat is de aard van de economie. Nu, in elk geval, die getroffen werknemers hebben in het geval van ING een welbepaald profiel, meer tot hooggeschoold. Niet uit één regio, zoals bij andere saneringen bij bedrijven, maar eigenlijk gespreid over het hele land. Dat kan een voordeel zijn natuurlijk. Dat is zeker een voordeel. En voor de hooggeschoolden is er eigenlijk veel goede hoop dat zij een gelijkwaardige, minstens gelijkwaardige job zullen kunnen vinden. Voor de middengeschoolden is de situatie anders dan ze was. De afgelopen 10 jaar, daar heb ik een opiniestuk over geschreven met de cijfers, afgelopen 10 jaar is het percentage van werkgelegenheid voor de middengeschoolden gedaald van 55% naar 45%, -10%. Als je kijkt naar de cijfers van in welke categorieën worden er vandaag nieuwe jobs gecreëerd, dan moeten we vaststellen dat de middengeschoolden eigenlijk relatief gezien voor de grote groep in de samenleving die ze vertegenwoordigen, het minst nieuwe jobs gecreëerd zien. Maar goed, dat kunnen we nu wel vaststellen. Wat gaan we eraan doen? Dat is de vraag. Daarmee dat ik die verschillende punten naar voren geschoven heb. Grootste pijnpunt, de 55-plussers. In het algemeen, in een economie... Maar goed, een bij nieuwe... de middengeschoolden kan ook 40ers, 30ers, 20ers zijn. Ja, dus... om mijn punt af te maken, ik heb aan het einde een aantal punten opgesomd. Ten eerste, lastenverlaging voor de 55-plussers. Ten tweede, moeten wij de herscholing opvoeren in het bijzonder voor de middengeschoolden. Waar we vroeger altijd op de lagerscholen gefocust hebben, moeten we meer focussen op de middengeschoolden. We moeten in het onderwijs ervoor zorgen dat de schooluitval, en die is terugdalende, dat we die tendens blijven verder zetten. En ten vierde hebben wij een project nodig. Een project dat gebaseerd is op investeren in innovatie. En dat zal de minister, diezelfde minister Muiters, ook echt doen. Er is 200 miljoen euro voorzien om te investeren in innovatie, zodanig dat die digitalisering voor onze regio ook een vorm kan zijn van het creëren... Ja, maar de regering waar uw partij ook deel van uitmaakt, doet dat nu vandaag. Terwijl die digitalisering bijvoorbeeld, dat is toch al veel langer dan vandaag bezig. We doen onze bankzaken toch al 10 jaar via de computer of via andere mobiele toestellen. Maar er zijn ook alle resultaten van het beleid. Er zijn in de afgelopen 10 jaar nog nooit zoveel vacatures geweest in Vlaanderen. Ja, ik lees nogthans vandaag in een krant dat er 53.000 werkzoekenden zijn met een administratief profiel. Het profiel van de mensen die nu bij ING ontslagen worden. Eind augustus waren er 1.115 openstaande vacatures met een administratief profiel. Ja, maar daar heeft men opnieuw de fout gemaakt om te doen alsof die mensen niet naar een ander type job zouden kunnen gaan. Dat is natuurlijk niet administratief juist. Bijvoorbeeld. Dat kan niet administratief zijn. Nee, die gaan morgen ook niet aan de band staan dus in de fabriek natuurlijk. Het ene vergelijken enkel met het andere, dat is niet de manier waarop dat we de werkgelegenheid in ons land op peil gaan houden. De manier is hoe kunnen we mensen toeleiden naar nieuwe sectoren, nieuwe jobs en misschien daardoor zelfs vooruit gaan in het leven. Dus dat is de uitdaging waarvoor we staan. En er zijn meer jobs die gecreëerd worden vandaag dan dat er verloren gaan. Dat is een mathematische zekerheid. We moeten vooral ervoor zorgen dat die groepen die zeer moeilijk toeleidbaar zijn naar die nieuwe jobs, en ik ga ze nog eens noemen, de 55-plussers in het bijzonder, maar goed, dat zij... Slotvraag, gaat dat om jobs die u zelf zou willen doen? Dat is het grote pijnpunt. Veel van die jobs zijn uitzendarbeid. En wij moeten de volgende anders maanden... uitgedrukt, het zijn geen jobs die u zou willen doen. Ik denk dat dat volwaardige jobs zijn. Dat zijn volwaardige jobs, uitzendarbeid. En maar u zou die zelf doen? Het moet een stel kans dat u morgen zijn, geen parlementair het moet een bent. Kans zijn om door te groeien naar een vast contract. En als dat het verhaal is, dan denk ik dat het een verhaal is waar iedereen in kan instappen. Ook Peter van Rompuy. Ook Peter van Rompuy. Bedankt voor dit gesprek. Met plezier. Actua TV. Het hele verhaal.